Rollende roofdieren, blij dat je terug zijt. Ik ben nog altijd Tim van der Mensbrugge en ik wil u besmetten met mijn verslaving aan inlineskaten. In dit filmpje skate ik niet alleen. Zometeen krijg ik het gezelschap van Stilo, of Stijn Lemaire voor mensen die zich liever houden aan de conventies van de burgerlijke stand. Stilo is een blader uit een oude tijd, toen dat inlineskaten zijn eerste golf van populariteit meemaakte. Aan de rest is hij: yo, Stilo! Stijn is een aggressive skater, een dude die op ramps kruipt en zich specialiseert in grinden en al. Check zijn superstoere USD-skates. Die dingen lagen gewoon al jaren onderaan in een kast. Slechts heel sporadisch rolde Stilo bij wijze van meditatie nog een keer op een halfpipe. Hij dacht dat dit de laatste blader op aarde was. En toen zag hij mijn skatefilmpjes op Facebook en Instagram verschijnen. Zijn mond viel open. Ik ben niet meer alleen! En kijk, nu skaten wij tezamen. Ik ben vrij benieuwd welke stunts dat hij hier allemaal zal uithalen. Ik was de eerste boven, nipt. Maar ik zweer dat ik mezelf niet wijs maak dat aan mijn skills lag, maar gewoon aan mijn grotere wielen. De manier waarop dat Stilo van trappen rolt, dat wil ik ook kunnen. Het schijnt dat achterwaarts zelfs gemakkelijker is dan voorwaarts, maar ik moet mijn onderbewustzijn daar nog van overtuigen. Mijn hersens blijven geloven dat voorwaarts de beste optie is. Ook al kunt je objectief zeggen dat achterwaarts veiliger is omdat je in nood onmiddellijk je handen kunt zetten en niet op je achterhoofd stuikt. Zoals je ziet filmt mijn Insta361 camera niet schoon bij weinig licht. Mijn excuses daarvoor. Als het u stoort, moogt je mij altijd sponsoren voor een nieuwe camera. Merci. Die Stilo passeert nog maar aan boord en begint al te kriebelen om te grinden. Hop, en meteen zijn eerste lok. Alleen al dat geluid, die klak, ik vind dat super wijs. Dit is de ingang van het roemruchte Sint-Pieterstation. In normale omstandigheden is dat hier zwart van het volk, maar dankzij de lockdown reden er nauwelijks nog treinen. Soms zou je wensen dat die lockdown eeuwig blijft duren. Oké, we hebben ons verkenningsronde uitgevoerd. Houden nu vast, want de volgende lijn wordt episch. We blijven helemaal van de ingang van het station tot in de ondergrondse parking. Ik ga gewoon zwijgen en de pompende beats al haar werk laten doen. Dat is vermoedelijk de beste manier om je mee te nemen in onze flow. Enjoy!
Fuck, dat was wel wijs, maat. Kijk, en hier is Stilo een trap met een coole reling. Wat doen een aggressive skater wanneer hij een coole reling ontdekt? Onderzoeken of dat hij erover kan grinden. Maar helaas, op de teels vlak voor de trap staan er ambetante noppen. Die zijn heel nuttig voor slechtziende mensen, maar een aggressive skater wordt daar redelijk ongelukkig van. Het is waanzinnig hoe vlot Stilo door de lucht zweeft en zachte landingen maakt. Ik was zo onder de indruk dat ik zeer nederig onderuit ging. Beschouw mijn val als een eerbetoon aan deze topskater. Oei, en over de manier waarop ik over die grote stap kunt je veel dingen zeggen, maar niet dat het er elegant uitziet. In vergelijking met Stilo ben ik een absolute amateur. En dan begint dan een keer te grinden ook, zomaar op een paar stenen trappen. Ik ken de naam niet van alle tricks die hij zal uitvoeren, maar ik weet één ding, ik wil dat ook kunnen. Het stoerste wat ik die avond zal tonen is om van een trap te rollen in plaats van ervan te springen. Dat is al een enorme vooruitgang. En zit jij een niet-skater die pijst, oh gemakkelijk kan dat ook? Ah wel, dan moet dat keer mijn skates aandoen om te proberen. Weet wel dat ik u zal filmen en dat al uw bloed, uw gevloek en uw bittere pijn voor eeuwig op YouTube te vinden zal zijn. Amen.
Dit was zo'n epische skatesessie. Een van de schoonste avonden van het voorbije jaar. En wacht, ik ben nog niet klaar. Er volgt nog een kort epiloogske. Want Stilo heeft mij zwaar geïnspireerd. Alright, nieuw pakje toegekomen. Decathlon. Ik heb het mogen afhalen bij de post, want de postbode was te lui om aan te bellen. Ik ga open doen. Je je misschien afvragen van, skate die altijd rond in zijn huis met zijn inline skates? Nee, maar ik kon gewoon niet wachten om dit open te doen. Want dit zijn de nieuwe skates. USD Sway 57 zeker. We gaan een beetje aggressive beginnen skaten. Machtig. En nu bedank ik u echt voor het kijken. En eventueel ook als je wilt abonneren, zodat je geen enkele video mist. Serieus, er zitten nog zeer veel filmpjes aan te komen. Tot in de draai. Yo.